Het is allemaal een lief dat het simmer wie. Wij zien het. Ik heb eigenlijk een kriesgedachte even niveau. Dit is Ivo Poelsma. Een noffelijke Christ alweer. Liefhebbers van Noorderwien. En die hebben verschrikkelijk beroerde muziek op de radio. Dan oorlog en geweld. Bah, daar houden we net van. Vrede op aarde. Peace man, yo brother. Ja, dat niet, ja. Zet hem maar op, zet hem maar op. Zet die camera maar op. Ho, zet maar op. Hou maar op, hou maar op. Maar dat staat dichtbij. Namens Noorderwien. Nog voor Chris daar. Gaan we ons even een kriesgroeten hoor? Merry Christmas. Kriesgroeten hoor? Hey Harkers van Noorderwien. Mooie kriesdagen in een fantastisch 2008. Zo'n keertje. Wie we keertje altijd heen gewoon. Dat plopt er in hier zit. En dadelijk zei hij maar Tracks! En die dadelijk weer. Maar de groep. Ja. Jan, kriesgroet? Kriesdagen echt gezellig. Maar een stoot heb is van alles van mij. Leeft het om mij nog maar wat vriezen en wat snaaien. De winterlieke is al lang en opgegaan. Maar mooi Duitsland is mooier dan wat heren. Door gesprek weet ik het allermeest van hoor. Ik vind het mij. Je suis David de Pull et je vous souhaite tous une bonne année à l'écoute de cette radio. Goed. Ik ben Stefan van de Subhuman en ja, ik wens iedereen een gelukkig nieuwjaar. Okay, so Joyeux Noël from Lion Ray, lost in the Netherlands. Okay. Jan Durk, nou krijg ik weer de NOS waar ik dacht. Jan Durk, ja, zeg. Oké. Het beste recept waar de koeien Dus Jan Durk, Nijslijzer. Dat is Jan Durk. Was er in Noorderwien Harkers even een goede kries wensen? Goeie kriesdagen, Ja. zeker wel. En Happy New Year of zo? Absoluut. Ja? Nou, doe maar. En heel goed, hele goede kriesdagen en een heel goed naar hier. Alweer. Dank! Ja?